speelt zich allemaal af binnen de muren van een penitentiaire inrichting. Duitse topcrimineel waarvan wij niet wisten dat het een topcrimineel was. En die is ontvlucht op traditionele wijze met lakens en al. En vrij snel na zijn ontvluchting werden wij in contact gebracht met het Deutsche Bundeskriminalamt, die heel boos op ons waren. Omdat we hem hadden laten lopen, terwijl wij eigenlijk niet wisten wie hij was. Als je nou kijkt naar het gevangeniswezen, wat is daar nou een gebeurtenis waarvan jij zegt, nou dat heeft echt diepe indruk op mij gemaakt? Ja, dat zonder enige twijfel hoef ik nooit over na te denken. Dat is toch de dodelijke aanslag door een gedetineerde op mijn collega binnen de muren van de Marwij op 29 januari 2003. Echt afgeslacht, hè. Heel veel steken opgelopen. En dat is een inktzwarte dag voor mij. De gebeurtenis heeft diepe sporen nagelaten bij de medewerkers van de Marwij en het tragische incident met dodelijke afloop blijft een pijnlijk hoofdstuk in de geschiedenis van de gevangenis. Vol verbazing zag ik de helikopter landen. Een kopstuk uit het Turkse drugskartel stapte vlug in de helikopter en steeg alweer op. Nou, op dat moment dat wij de afdeling opkwamen, zagen we al van die dikke, compacte rookwolken naar het plafond stijgen, joh. En de bewoners van de afdeling, waar 29 gedetineerden zaten, begonnen op de deur te bonzen, want ze merkten dat er iets aan de hand was. Je hoort het in De Baaiersbazen. Mijn naam is Erwin Hendricks, presentator en geluidstechnicus. En samen met Abel Veldman en Henk Dillerop maak ik deze podcast. Abel en Henk zijn twee ervaren gevangenisdirecteuren. Tijdens hun loopbaan spraken zij met moordenaars, verkrachters, overvallers, drugshandelaren en brandstichters. In deze podcast vertellen de twee baaiersbazen met humor, een tikkeltje zelfspot, maar vooral met veel kennis van zaken over hun rijke en soms spannende ervaringen in de baaiers. Ervaringen met geweld, ontsnappingen en nog veel meer. Abel en Henk zijn beiden ook werkzaam geweest in de voormalige strafgevangenis de Blokhuispoort in Leeuwarden. Kort geleden is in deze oude baaiers de televisieserie Hell of Hotel opgenomen. Aan deze indringende serie over detentie hebben Abel en Henk beide meegewerkt. In een van de volgende podcastafleveringen vertellen ze over de bijzondere voorvallen die ze tijdens de opnames hebben beleefd. In deze podcast zijn af en toe stemmen te horen van de stemacteurs Rinus en Debbie. De podcast is opgenomen in de studio van Theater de Bres in Leeuwarden. Luister nu naar de podcast De Baaiersbazen. Er is geen ontsnappen meer aan. Hey Henk, jij bent toch ooit je carrière begonnen in de politiedienst. Kun je daar iets over vertellen? Ja, ik was 18, 19 jaar was ik dat ik naar de politieopleiding ging. Ik heb heel kort in uniform gewerkt, nog geen 5 jaar. En toen ben ik bij de recherche gaan werken en binnen die recherche heel snel wat specialisaties op gebied van vuurwapens en verdovende middelen. Dat ging toen in die tijd. En het was ook de periode dat ieder korps eigenlijk een inlichtingendienst moest hebben, een criminele inlichtingendienst. En daar hadden ze ook een regisseur voor nodig, een zogenaamde informantenrunner. Dus toen bestond mijn werk er vooral uit om met allerlei mensen die in het criminele milieu zaten contact te leggen. En daar zoveel mogelijk informatie van te verkrijgen over andere criminelen. Dat heb ik lang gedaan. Daarna heb ik nog een periode mij bezig gehouden met misdaadanalyse. Eigenlijk is dat werk dat je allerlei losse gegevens ombouwt tot bruikbare informatie voor allerlei onderzoeken. En een beetje als afsluiting van mijn ruim 26 jaar politie ben ik de baas geweest van de criminele inlichtingendienst, de chef. Dus toen zaten we alleen maar contacten te leggen met criminelen. Een prachtige periode. Allemaal voorafgaand aan tactische rechercheonderzoeken. Dus echt een andere tak van sport. En ik ben nog een tijd lang chef van de tactische recherche geweest. En daarna heb ik de overstap gemaakt naar het gevangeniswezen. Hoe is dat gegaan dan, Henk? Dat is een andere tak van sport. Ja, kijk, ik kwam bij die politie vandaan na ruim 26 jaar... waar ik het overigens goed naar mijn zin had, hoor. Maar op een moment in je leven denk je... goh, je wil ook nog wel eens wat anders. En toen heb ik gesolliciteerd als... de functie heette toen nog directeur gedetineerde zorg.
En ik denk, nou, als je bij de politie hebt gewerkt en je gaat in de gevangenis werken, dat zal ongeveer hetzelfde zijn. Maar het is volstrekt anders. Het is volstrekt een andere cultuur. En ik zeg altijd, als je bij de politie werkt, dan kom je in aanraking met de maatschappij. Je komt bij een aanrijdingje blik, je komt bij een burenruzie, je komt bij een caféruzie. Maar goed, dan ben je steeds in die maatschappij aan het werk vanuit het politiebureau waar je echt naartoe gaat. En binnen die baaiers, ja, er staan niet voor niks 4 muren omheen, is de sfeer heel anders. Daar gebeurt het allemaal binnen die 4 muren. Wat ik wel bijzonder vind, want ik heb in die politieperiode ook ongeveer vanuit verschillende rollen en functies heb ik 16 jaar moordzaken gedaan. Dat ik binnen de gevangenis ook weer in aanraking kwam met moordenaars. Maar op een hele andere manier en zo allemaal. En helemaal in het begin kwam ik ook nog wel oude bekenden tegen die mij van de politie kenden. Dat was ook wel een beetje een bijzonder gevoel. Maar dan zei ik ook altijd tegen ze van ja, je komt nooit meer van mij af. Dus zo ging dat. En maar nogmaals, het was wel wennen. Het was volstrekt wennen was het ook qua bevoegdheden. Je mag als directeur veel meer dan bij de politie. Huiszoekingen, telefoons afluisteren, post controleren, noem het allemaal maar op. Maar bij de politie, ja, dan moet je toch echt allemaal toestemming hebben van hogerhand en terecht. Maar als directeur is dat heel anders. Maar ik heb het uiteindelijk als goed ervaren. Ik moest even wennen, maar ik heb er absoluut geen spijt van. Hoe word je eigenlijk gevangenisdirecteur? Want er is geen opleiding voor volgens mij. Nee, er is niet echt een opleiding. Misschien kan Abel dat straks iets beter vertellen dan ik. Volgens mij was het traditioneel eigenlijk zo dat je binnen de dienst justitiële inrichtingen, zoals dat heet, nou ja, dan werd je PIW'er en je werd leidinggevende afdelingshoofd. En toen bestond er in die tijd, niet in mijn tijd, maar daar voorafgaan was er een zogenaamd directieklasje. Dat waren talentvolle afdelingshoofden en die werden dan uiteindelijk gevangenisdirecteur. Ik was een van de eersten die zijwaarts instroomde, om het zo maar te zeggen. Dus ik kwam vanuit een andere organisatie en ik stroomde horizontaal in, direct op een directieniveau. En toen waren er meerdere. Een brandweercommandant is er gaan werken. Een andere collega van de politie is gevangenisdirecteur geworden. Volgens mij zelfs met een knipoog een inspecteur van de Belastingdienst die gevangenisdirecteur is geworden. En dan kreeg je natuurlijk wel intern opleidingen. Ik heb ook een aantal 6 weken stage gelopen als PIW'er, dus echt op de vloer. En daarna moet je natuurlijk penitentiair recht krijgen. Van Warner ten Katen kregen we dat in die tijd. Dus je leert het een beetje. En natuurlijk op het gebied van leidinggeven. Maar dat deed ik bij de politie ook wel. En op zich is dat niet heel anders. Dus zo gaat het ongeveer. En hoe is het bij jou gegaan, Abel? Ja, ik heb eerst in de TBS gewerkt, 5 jaar. En daar ben ik eigenlijk via mijn opleiding in terechtgekomen. En als een jaarstage. En in dat jaar, ja, in de Van Mesdag Kliniek waren allerlei vacatures die moeilijk te vervullen waren. En ik vroeg aan de toenmalige directeur Algemene Dienst van, kan ik in het kader van mijn opleiding niet ook eens deelnemen aan zo'n selectieproces. Gewoon om eens te kijken hoe gaat dat nou precies en wat kom je daar dan in tegen. Kan ik dat mooi verwerken in mijn scriptie enzovoort. Dus die toen mee akkoord gegaan en gek genoeg kwam ik in dat selectieproces terecht en kwam ik steeds een stapje verder. Tot ik uiteindelijk zelfs ook werd uitgenodigd bij de Rijkspsychologische Dienst. Zoals dat toen zo heette dat. Ja. En voor een psychologisch onderzoek. En daar werd ik 1,5 dag ontboden. Aan de Laan van Meerdervoort zat dat toen, het Centraal Wervings- en Opleidingsinstituut. En ook tot mijn niet geringe verbazing kwam ik positief door de test. En ik had nog steeds het idee, een beetje naïef wellicht, van prachtig hè, dat ze me deze kansen allemaal geven. En wat zou dat een mooie scriptie worden, hè? Mijn eindopdracht voor de opleiding. Jij dacht echt nog aan jouw studie? Ik dacht echt nog aan mijn studie. En tot mijn nog grotere verbazing werd ik uiteindelijk uitgenodigd in de Mesdag voor een arbeidsvoorwaardengesprek. En gek genoeg, ik voldeed eigenlijk niet aan de eisen die destijds aan sociotherapeuten gesteld werden. Je moest een minimumleeftijd van 25 jaar hebben, je moest een afgeronde HBO hebben, je moest over ruime levenservaring beschikken. En ik was 23. Geen strafblad, denk ik? Echt geen strafblad, vanzelfsprekend. Had je ook niet natuurlijk. Natuurlijk had ik dat niet, Henk. Had allemaal anders kunnen lopen, maar goed, ik had het niet. En ik was 23 en echt gek genoeg boden ze me een contract aan.
En ik heb dat toen met beide handen aangegrepen. Ik vond het ook wel mooi. Ik kreeg ook de gelegenheid om alsnog mijn opleiding part-time af te maken. Dat heb ik uiteindelijk gedaan. En zo heb ik 5 jaar in de Van Mesdag-kliniek rondgelopen als sociotherapeut. Ja, en daarna de overstap gemaakt naar het gevangeniswezen. Omdat ik in die 5 jaar ook wel ontdekte... God, die TBS, dat is wel een bijzondere wereld. Dat moet je liggen. Daar kom je mensen tegen die echt niet oké zijn. Echt niet in de maatschappij passen. Zeker op dat moment dat ze daar zaten niet. Voor de meest vreselijke, gruwelijke delicten waren veroordeeld tot gevangenisstraf en TBS. En na 5 jaar begeleider te zijn geweest van een aantal patiënten in de kliniek, dacht ik van ja, en ik moet daarbij zeggen, ook met het meemaken van een aantal zeer ernstige incidenten, zowel in als buiten de kliniek, in verlofsituaties, dacht ik na 5 jaar, dit moet ik niet meer doen. Ik geloof niet in dit systeem. Ik kan niet werken in een systeem waar ik niet volledig achter sta. Dus ik moet zien dat ik iets anders kan gaan doen. En toen heb ik de overstap gemaakt naar gevangeniswezen. En was dat echt... Ik bedoel, mijn overstap van de politie naar het gevangeniswezen heb ik net een beetje genoemd. Was ook jouw overstap, was dat toch nog wel weer heel anders zo, naar een gevangenis toe? Ja, het was een andere wereld, Henk. En beide, die Van Mesdag-kliniek in Groningen, dat is natuurlijk een enorm groot bolwerk. En in de loop van de afgelopen jaren nog een keer veel groter geworden. Heel indrukwekkend gebouw, ook voor mensen die daar dagelijks langs kwamen. Wat gebeurt daar allemaal? Achter die grote, bijna kasteelachtige muren van dat gebouw. En dus ook een hele gesloten, in zichzelf gekeerde wereld. En dat is natuurlijk het gevangeniswezen op zichzelf ook. En toch is het verschil tussen de TBS en gevangeniswezen groot. Ja, en ik denk ook, daar in de TBS is het heel erg gericht op behandeling natuurlijk. Dus je hebt veel meer psychiaters, psychologen, gedragsdeskundigen dan in de reguliere basis natuurlijk. Ja, de mensen die in de TBS verblijven heten ook geen gedetineerden, maar zijn patiënt. Het is ook niet voor niks een kliniek. De Dr. S. Van Mesdag kliniek, zoals die toen heette. Inmiddels is het allemaal anders, maar toen was het echt ook een kliniek. Er werkten ook artsen, psychiaters, psychologen. De leiding was ook in handen van een geneesheer. Ja, zo heette dat natuurlijk. Ja. De roemruchte dokter Van Marle was in mijn tijd geneesheer-directeur. Dus dat is allemaal heel erg gelieerd aan gezondheid. En tegenwoordig is het ook nog veel meer gezondheidszorg, geestelijke gezondheidszorg, waar de TBS onder valt. Dus dat is al een van de hele grote verschillen. En los daarvan, alles is er gericht op behandeling, met uiteindelijk natuurlijk wel tot het ultieme doel leidend van rehabilitatie terug de maatschappij in. En daar zit het raakvlak ook met gevangeniswezen, want we hadden natuurlijk bij gevangeniswezen ook de opdracht om daar heet het dan resocialiseren. Dus mensen gereed te maken, de gevangenisstraf aan te wenden ook voor het klaarmaken van de mensen voor terugkeer naar de maatschappij. Ze daarbij te ondersteunen. Dus daar zit wel het raakvlak. Maar goed, de grote verschillen zijn inderdaad dat in de kliniek, in de TBS, alles erop is gericht dat die behandeling zo vlotjes mogelijk verloopt. En dat de rechter uiteindelijk elke 2 jaar kan bepalen wat zo'n TBS-maatregel. TBS staat voor ter beschikking van de regering. Vroeger was het TBR. Ter beschikking van de regering. En het is tegenwoordig heet het dan TBS, ter beschikkingstelling. Waarbij de rechter elke 2 jaar, soms elk jaar, kan bepalen of een TBS-maatregel wordt verlengd of niet. En daar moet dan een medisch-psychiatrische onderbouwing voor worden afgegeven door de kliniek. Dat is het grote verschil. Hè? Want de rechter bepaalt uiteindelijk voor het gevangeniswezen de straf met een eindduur. Hè? Die staat gewoon vast. En bij de TBS staat het einde van de maatregel nooit vooraf vast. Henk, jij hebt natuurlijk in die roemruchte carrière bij de politie heel veel meegemaakt. Hè? 16 jaar moordzaken. Maar als je nou kijkt naar het gevangeniswezen, hè, wat is daar nou een gebeurtenis waarvan jij zegt, nou dat heeft echt diepe indruk op mij gemaakt? Ja, dat zonder enige twijfel hoef ik nooit over na te denken. Dat is toch de dodelijke aanslag door een gedetineerde op mijn collega binnen de muren van de Marwij
op 29 januari 2003 echt afgeslacht. Hè? Heel veel steken opgelopen. En dat is een inktzwarte dag voor mij. Op 29 januari 2003 werd Karien Hofman van Ark, een 51-jarige activiteitenbegeleidster, tragisch om het leven gebracht in de Leeuwardengevangenis de Marwij. De dader, een 29-jarige man uit voormalig Joegoslavië, stak haar 32 keer met een schroevendraaier en een beitel. De man, die leed aan paranoïde schizofrenie, werd volledig ontoerekeningsvatbaar verklaard. Hij zat vast in de Marwij in afwachting van plaatsing in de kliniek. Het tragische incident met dodelijke afloop blijft een pijnlijk hoofdstuk in de geschiedenis van de gevangenis. Bij een stekpartij in de gevangenis de Marwij in Ljouwt is van de morgen een medewerker van de Marwij om het leven kwam. Wat de krekblad is nog net duidelijk. Wel wat help vregen van een traumahelikopter. Verslagjouwer Auke Wiets-Bosma is bij de Marwij. Ja, Auke Wietse, door kisselindig boetensje vanzelfs, maar hoe is de situatie daar nou? Nou, het is op het stuit weer rustig, Jan Durk, ongeveer een oerenlien. Toen werd niet en al hier drokte. Toen kwam er de melding dat er om zowat 11 tolven hinnen een stekincident werd zo hier in Marwij in Ljouwert. Daarna weer een komen en gaan van politiemeester en ambulance en zoals dat zei dus de traumahelikopter. En de informatie die tot gauw binnenkwam wie dat er bij die stekpartij, dat stekincident, een medewerkster en wat bij hier een vrouwspersoon dus om het leven kwam is. En wat ik nou vernam is dat er voor het eerst in de geschiedenis is dat hier in de Marwij een degelijke stekpartij plak van had. Bolde jeder dat er schermutselingen en een stekpartij een plak van had, maar net maar een degelijke aan in. En Henk, ik vraag me af hoe kan zo'n situatie ontstaan dat zo'n gevangene ineens zo'n activiteitenbegeleidster aanvalt? Nou ja, als we terugkijken naar die zaak, de gedetineerde Bruno, dat is zijn voornaam, die leefde eigenlijk tijdens zijn detentie, dat verblijf in de Marwij, al heel erg lang in een wereld vol waan eigenlijk. Hij dacht dat al die medewerkers en medewerksters deel uitmaken van een groot complot tegen hem. Daardoor is ook gekozen dat hij op enig moment vanuit een hele grote afdeling, waar 72 gedetineerden op het vlak en op de eerste en op de tweede ring verblijven, dat hij daar is weggeplaatst, ook met zijn eigen instemming overigens en gewoon conform de regelgeving zoals dat gaat. En is hij geplaatst op een kleine afdeling, 12 gedetineerden, een zogenaamde beveiligde individuele begeleidingsafdeling, de BIBA, zoals die toen heette. En kenmerkend voor die afdeling is ook dat daar activiteiten echt aan het individu worden aangeboden. En iedere ochtend is daar een briefing op die afdeling, wordt er gekeken wat kan die gedetineerde doen vandaag, wat kan die gedetineerde doen. En voor Bruno was het besluit die dag dat hij aan de CREA mocht deelnemen. Hij was namelijk erg rustig, de medicatie die hij kreeg, die sloeg goed aan. En daar komt ook bij, dat is toch ook nog wel een bijzonderheid, dat de activiteit CREA alleen werd aangeboden aan gedetineerden die op die kleine speciale afdeling verblijven. Hij zat daar alleen in die ruimte met de begeleidster. Ook dat was niet een uitzonderlijke situatie hoor. Het is niet zo dat er altijd beveiliging bij zat, wel in de buurt van die ruimten. Maar er werd wel gewoon 1 op 1 gewerkt. En wat voor activiteiten gaat het dan? Nou ja, dat kan gaan van papiertjes vouwen bijvoorbeeld. Maar het kan ook gaan om met aardewerk een vaas te maken. Maar het kan ook zijn dat er aan houtbewerking wordt gedaan. Dus dat er ook gereedschappen voorhanden zijn. Die zijn op die afdeling. Die worden uiteraard keurig opgeborgen achter slot en grendel. Maar op het moment dat daar, want de gedetineerde heeft daar ook wel invloed op. Als hij zegt, nou, ik wil wel heel graag houtbewerking doen. Nou ja, dan is er een hamer, er is een beitel, er is een priem als je leerbewerking wil doen bijvoorbeeld. Dus die gereedschappen zijn daar voorhanden. En de inschatting die dag is gemaakt dat dat een vertrouwelijke situatie op zal leveren. Maar niet elke gevangene die
kan het doen? Ik kan me voorstellen, een gevangene die daar zit vanwege geweldsmisdrijf met wapens, dat hij dit soort activiteiten niet mag doen? Om dat even breder te trekken, Erwin, even los van deze specifieke situatie. En Abel die kan dat misschien nog veel beter bevestigen. Ook als je naar de houtbewerking kijkt in de Marwij. Het is een hele grote timmerwerkplaats. Waar mensen met zagen werken, waar ze met schiethamers werken. Als ik kijk naar andere inrichtingen in het land waar we een hele grote metaalwerkplaats hebben. Met snijbranders, met lasapparatuur. Dus er is altijd gereedschap voorhanden natuurlijk. In de Grittenborg is heel lang gewerkt aan tuinschuttingen. Okay. Voor een bekend Nederlandse merk. En daar worden dan, kun je je wel voorstellen, schietpistolen voor gebruikt. Ja, dat is echt het zware spul. Hè? Dus daar zijn gedetineerden gewoon de hele dag mee bezig. Dus ja, weet je kunt ook niet altijd elk risico op voorhand uitsluiten. Hè? Je leeft op een klein oppervlak met elkaar. Er gebeuren allerlei dingen. En vergis je ook niet, we hebben het nu over een schietpistool of over een beitel. Maar gedetineerden zijn ook heel goed in staat om van voorhanden materiaal als een tandenborstel ook een wapen te maken. Hè? Dus daar kun je ook niet steeds mee bezig zijn. Nee. Kun je ook niet steeds bij stilstaan. Nee. Je moet wel regelmatig controleren. Ja. En hij zat dus die dag alleen met activiteitenbegeleider in de ruimte. En nogmaals, die inschatting is gemaakt. Hij is daar naartoe gebracht. En er is ook gewoon met een vaste begeleider van hem, heeft hij ook nog gewoon een gesprek gehad. Was het heel erg rustig. Dus er was ook geen enkele aanleiding om te gaan denken van, oh jee, nu gaat er toch heel iets raars gebeuren. Kijk, wat het lijkt, maar dat zullen we nooit helemaal 100% vast kunnen stellen natuurlijk. Dat de begeleidster toch op enig moment heeft gesproken over zijn TBS-plaatsing. Hij had vlak daarvoor, ik geloof zelfs een dag daarvoor, had hij inderdaad een brief ontvangen dat hij zou worden overgeplaatst naar een TBS-kliniek in het land. En kennelijk is dat niet goed gevallen, dat gesprek. En helemaal uit het nieuws. Niets heeft die Karin neergeslagen en daarna vele malen gestoken ook. Dus vreselijk natuurlijk. Maar nogmaals, wij zullen het nooit weten wat helemaal de reden is geweest. Dat heeft hij later verklaard, dat het gesprek hem niet aanstond. Want daar hingen destijds ook geen camera's in die ruimte waarop dat te zien was. Maar ook dat is wellicht een misvatting bij het publiek. Misschien ook nog even goed om aan te halen dat tegenwoordig er misschien iets meer camera's hangen. Maar kijk, in cellen hangen sowieso geen camera's. Nee. Gewoon op de afdelingen hangen ook geen camera's. Er hangen meestal camera's op grote transportgangen of zoiets waar veel gedetineerden bij elkaar komen. Maar gewoon in de spreekkamers, ook niet als iemand bij de dominee zit, daar hangen helemaal geen camera's. Dat is niet zo. En ook in die is geen camera. En tuurlijk heeft ze wel een alarm gedragen, hè? Een pieper. Maar het is allemaal zo snel gegaan dat geen schijn van kans wat dat betreft. En nogmaals, ik heb het al gezegd, een inktzwarte dag natuurlijk voor iedereen. En vooral voor de nabestaanden wat daar is gebeurd. En wat kun jij zelf nog van deze dag herinneren, Henk? Nou ja, het was voor mij een bijzondere dag, want hoewel het al eind januari was ik buiten de inrichting. Ik was op weg naar een collega die al heel lang ziek was, maar die nog wel recht had op het kerstpakket. Dus met zo'n groot kerstpakket achter in de auto reed ik richting Groningen. Ik moest iets voorbij Groningen zijn zelfs, maar in Groningen had ik ook nog een kort overleg met de verslavingszorg. En terwijl ik daar was bij de verslavingszorg, werd ik opgebeld door de secretaresse van de inrichting. En die vertelde mij dat er echt heel iets vreselijks was gebeurd. En dat ik met spoed eigenlijk terug moest komen. Nou, dat heb ik ook gedaan. Ik heb het kerstpakket niet afgeleverd. Onmiddellijk terug naar Leeuwarden. Ja, toen ik daar binnenkwam, je merkte gewoon helemaal de hectiek. Collega's die waren heel wild en echt paniek. Dat kon je gewoon merken. En het hoofdbeveiliging die vertelde mij toen dat de medewerkster van de CREA was doodgestoken door een gedetineerde genaamd Bruno, die ik wel een beetje kende. En dat die meneer inmiddels in de strafcel was geplaatst. En daar ben ik naartoe gegaan.
En toen bleek ook dat daar ook al mensen van de politie aanwezig waren, waaronder een oud collega waar ik heel veel mee samen had gewerkt. En Bruno die is daar in die strafcel aangehouden en meegenomen door de politie. Ja. En wat is het voor gevangene, die Bruno? Ja, ik zei, nou, ik ken hem al een beetje, omdat hij ook in de Marwij natuurlijk al zat. Hij zat overigens vast in de Marwij in verband met een ernstig geweldsdelict. Hij had een poging tot doodslag op zijn vader had hij verricht. En op enig moment is er ook geschoten, omdat hij heel gewelddadig was. Is geschoten door de politie, is ook gewond geraakt aan zijn been. En toen hij in de Marwij zat, toen ging het ook al vrij snel mis hoor. Hij heeft een keer met een mes tegenover medewerkers gestaan. Daar heeft hij ook een aantal dagen voor in de strafcel gezeten. Hij is in verband met die verwonding, heeft hij ook, wat toen nog heette, het penitentiair ziekenhuis in Scheveningen heeft hij verbleven. Maar goed, hij kwam terug in de Marwij, werd veroordeeld. Maar het bleek ook wel, hij werd veroordeeld, ik geloof voor 1,5 jaar, maar met aftrek, voorarrest en met voorlopige invrijheidstelling bleef van die gevangenisstraf eigenlijk niks over. Maar hij had ook aansluitend TBS, dus hij kwam onder de titel van de ter beschikkingstelling eigenlijk in de gevangenis. En hij is ook een keer weer overgeplaatst naar de Grittenborg. En ik ben eigenlijk wel benieuwd, Abel, als jij dat allemaal nog wel een beetje weet. Want hij heeft ook bij jou gezeten. Hij heeft korte tijd bij ons in de Grittenborg verbleven. En hij was eigenlijk direct vanaf het begin daar ook opstandig. Gewelddadig naar personeel toe. En daar hebben we een paar pittige incidenten over ook met hem gehad op de afdeling. Hij is daarvoor ook in de cel of in de strafcel geplaatst. En daar is ook het IBT, het interne bijstandsteam, nog bij betrokken geweest. Dus dat ging er echt af en toe wel even flink stevig aan toe. En toen heb ik hem op enig moment ook laten overplaatsen naar de landelijke afzonderingsafdeling in Vught. Omdat het echt bij ons ook de spuigaten uitliep. En dan kun je gewoon in een inrichting met zoveel onrust, waar zoveel medewerkers bij betrokken zijn, die ook gewoon angst hadden voor deze man, kun je niet meer uit de voeten. En dan moet je dus echt iets doen. En nou, gelukkig kent het Nederlandse gevangeniswezen dan een paar bijzondere afdelingen. Dat zijn landelijke afzonderingsafdelingen, zoals destijds ze heten. En een daarvan zat in Vught. En daar hebben we hem naartoe laten overplaatsen. Ja. En ik hoor nou dat hij meerdere keren dus van de ene gevangenis naar de andere is vervoerd. Ja. Hoe wordt het bepaald? Doen jullie dat zelf als directeur en onderling? Nou was het maar waar af en toe, maar dat is niet zo. Kijk, als een gedetineerde, je kunt een gedetineerde intern in je eigen inrichting van afdeling A naar afdeling B verplaatsen, mits het regime op die afdelingen hetzelfde is. Mm-hmm. Ja, maar stel je nu eens voor dat ik in de Grittenborg een gedetineerde van afdeling A, regulier regime, naar afdeling F, bijzondere afdeling, zou willen verplaatsen. Dan moest ik dat via de landelijke selectiefunctionaris doen. Omdat dat dan weer een bijzonder regime was waar ook landelijk een beroep op kon worden gedaan. Dat is een hooggeplaatste persoon in het gevangeniswezen? Maar het is iemand die werkt voor het gevangeniswezen. Die objectief moet oordelen over zaken die door de directies worden aangebracht. Ja, wat ik wil zeggen, niet per definitie hoog geplaatst, maar wel wat meer afstand eigenlijk. Objectief. Iemand van buiten de inrichting, die regionaal een aantal penitentiaire inrichtingen in zijn portefeuille heeft en daar kijkt, samen met de interne afdelingen, die wij als BAIS zelf hadden, van zitten de gedetineerden hier op hun plek? Wat voor argumentatie zou eronder liggen om eventueel zo'n gedetineerde te verplaatsen? En in dit specifieke geval, bij de verplaatsing van Bruno naar de landelijke afzonderingsafdeling, kom je dus bij de selectiefunctionaris terecht. En die oordeelt uiteindelijk op grond van de argumentatie door ons aangebracht. Mm-hmm. Van ik ga hiermee akkoord en wij doen nu een beroep op de capaciteit van de landelijke afzonderingsafdeling in Vught. En dat is ook direct het punt, omdat het om capaciteit gaat waar landelijk een beroep op kan worden gedaan, hebben wij niet altijd beeld bij hoeveel plekken zijn er dan nog. Want voor hetzelfde geld had ik gezegd, hij gaat naar Vught.
En als Vught op dat moment vol had gezeten, ja, hadden wij een intern probleem gehad. En dan had je het op een andere manier op moeten lossen. Ja. En die selectiefunctionarissen, daar hadden we er een paar van, die hebben het overal beeld bij de capaciteit in de verschillende inrichtingen. En die kunnen dus kijken, deze gedetineerde zou nu van A naar B kunnen. Of hij kan niet naar B, maar hij moet naar een andere plek. En daar hebben zij dus overzicht over. Ja, gaat wel altijd in overleg met de directeur? Ja, nou vaak wel, maar uiteindelijk niet altijd. Hè, want wij hebben er natuurlijk geen zeggenschap over. Okay. Want de selectiefunctionaris bepaalt uiteindelijk waar iemand naartoe gaat. En kijk, je kunt we konden destijds enige invloed uitoefenen, bijvoorbeeld over een terugplaatsing. Ook in dit geval, de landelijke afzonderingsafdeling is beperkt in tijd. En na verloop van tijd, als die wettelijke termijn afloopt, ja, dan moet zo'n gedetineerde weer worden verplaatst. En in principe is de inrichting van herkomst dan verantwoordelijk voor de terugplaatsing. Dus dan zou hij terug zijn geplaatst in de Grittenborg in dit geval. Maar dat gebeurde niet. Dat gebeurde niet, want wij hadden intern de argumentatie dat wij zoveel gedoe hadden gehad met deze gedetineerden dat een terugplaatsing naar de Grittenborg feitelijk voor de veiligheid en voor het welzijn van onze medewerkers onverantwoord werd geacht. En dat heb ik ook, daar moet je dan een rapportage over maken. En dan moet je in een brief verantwoorden waarom je vindt dat iets wel of in dit geval juist niet kon. En dus heb ik de argumentatie met de selectiefunctionaris besproken. En uiteindelijk zijn wij gehonoreerd. Ja, en is hij niet teruggekeerd in de Grittenborg, maar verplaatst naar de Marwijk. Ja. En hoe reageer je dan als je hoort dat hij weer terugkomt? Ja, nou ja, het is niet zo natuurlijk dat je als directeur precies allemaal weet wie er op enig moment ook terugkomt. Want nogmaals, dat is een plaatsing door de selectiefunctionaris. En als de interne afdeling dat ook kan dragen en in dit geval waarschijnlijk ook een psycholoog erbij betrokken is geweest, dat ze zeggen, nou ja, wij kunnen het wel aan. Kijk, dat geldt natuurlijk altijd. Je hebt vaak heel veel lastige mensen binnen zitten. Maar je kunt niet als directeur steeds zeggen, nee, maar die wil ik niet hebben, want dat is te zwaar en die wil ik niet hebben. Je hebt ook gewoon je hebt ook een opnameplicht natuurlijk wel. Zeker, hè? En als het personeel aangeeft, als professionals, want dat zijn het gewoon, nou, wij durven het wel weer aan, dan doe je dat. Ja. Welke straf heeft het eigenlijk uiteindelijk gekregen? Ja, nou ja, je bedoelt nu echt ook inderdaad de moord of de doodslag op de CREA-medewerkers, voor die straf. Hij heeft geen gevangenisstraf opgelegd gekregen. Hij heeft opnieuw een TBS-maatregel opgelegd gekregen. Dus hij is, wat ik weet, is die ook, we moeten uitkijken voor alle afkortingen, maar vanuit het politiebureau is hij op enig moment overgebracht naar de FOBA. Die heette het er ook nog zo natuurlijk. De Forensische Observatie- en Behandelafdeling in Amsterdam, in een van de torens van de Bijlmer. Daar heeft hij een tijd gezeten. En van daaruit is hij, naar mijn weten, naar de Vermestdag gegaan. De Vermestdagkliniek in Groningen als TBS. Maar hij heeft dus geen gevangenisstraf gekregen voor dat delict. Wat er recent nog een beetje speelde. Want op enig moment word je vanuit die TBS natuurlijk ook weer genezen verklaard, om het zo maar te zeggen. Of uitbehandeld. Of uitbehandeld, dat kan natuurlijk ook. Maar het speelde dat hij eigenlijk wel weer uit de kliniek kon. Maar wel onder de voorwaarde dat hij terugging naar het land van herkomst. En dat is wel een hele lastige periode geweest. Want hij kwam toen, in de 90 jaar, uit voormalig Joegoslavië. Hij zou na de behandeling in de TBS uitgezet worden naar Kroatië. Maar dat land wilde hem niet opnemen, omdat Bruno in Bosnië was geboren. Hoewel in zijn paspoort staat dat hij Kroaat is. Dus dat is een heel spel geweest tussen die landen van wel, niet. En volgens mij is het nog nooit tot een uitzetting gekomen. En voor zover ik weet, maar ja, zeker weten doe ik dat absoluut niet, zou het zomaar kunnen zijn dat hij nog steeds in de Vermestdag zit. Maar dat weten we niet. Een zwarte bladzijde dus uit de geschiedenis van de Marwij, aldus de betrokkenen. Maar net als in het vrije leven moet men ook in de gevangenis weer verder. Ruim 2 jaar na de dodelijke aanslag op Karin Hofman vertelde een medewerker het volgende.
een transcriptie. Op de meeste afdelingen lijkt het of het tragische voorval geen rol meer speelt. Maar het zit in ieders hoofd. Vaak merk je het gewoon, vooral op de afdeling waar Karin werkte. Op die afdeling is een groot gat geslagen. Tot zover deze eerste aflevering van De Biasbazen. In de volgende aflevering gaan we het hebben over ontsnappen uit de bias.